Hallo, leuk dat je kijkt. Ik ben Priscilla van Dance Passion. Vandaag ga ik het dansje Jeruzalemma stap voor stap uitleggen. Jeruzalemma is een vrolijk dansje. Geweldig dat nu in de hele wereld wordt gedaan om de liefde te verspreiden voor de saamhorigheid in deze moeilijke tijd. Het dansje bestaat eigenlijk uit 3 keer 8 tellen. En dat wordt telkens weer herhaald. En zo tot het einde. Tijdens het dansje gaan we ook elke keer een kwartslag draaien. En zo ga je het helemaal rond. We beginnen met de linkervoet. 4 tellen. Tik aan op de grond. En de rechtervoet 4 tellen. Ik ga me even omdraaien, zodat je makkelijker met mij mee kan. Zo. Dus linkervoet 4 keer. Voor het gemak tel ik telkens tot 4. 1, 2, 3, 4. Weer zo naar rechts. 1, 2, 3, 4. En daarna krijg je shuffle heen en weer ook 4 keer. Dus 1, 2, 3, 4. Doen we nog een keer. Niet stemmen. 4 keer links. 1, 2, 3, 4. 4 keer rechts. 1, 2, 3, 4. Shuffle. 1, 2, 3, 4. Oké. De volgende 4 tellen is iets lastiger, maar ik leg eerst de makkelijke combinatie uit. Dat is eigenlijk naar voren lopen. 1, 2, 3. Draai om. Dan ben je kwartslag gedraaid. Dus doen we nog een keer. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Shuffle. 2, 3, 4. Loop naar voren. 1, 2, 3, 4. Nou, dat was dus de makkelijke combinatie. De laatste 4 tellen, dat je naar voren loopt. Eigenlijk moet je tel 1, 2 pasjes maken tegelijkertijd. De voorste been, want je staat zo, de voorste been ga je dan naar achteren zetten en tegelijkertijd maak je ook een stap op het linkerbeen. Dus en 1. Zorg ervoor dat je gewicht op het voorste been staat en dan loop je naar voren. 2, 3, 4. Doen we nog een keer. Vanaf het begin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Shuffle. 1, 2, 3, 4. En dan en 1, 2, 3, 4. Zo staan we dus kwartslag gedraaid. En dan komen nog 2 keer 4 tellen. We beginnen met de linkervoet. Ik ga voor het gemak even zo staan. Dus de derde blok. De linkervoet gaat dan tik, stap, stap, stap. Dus je loopt naar links en dan loop je naar achter met tik, stap, stap, stap. Dus zorg ervoor dat je de tel 1 en tel 2 met dezelfde voet doet. Dus nog een keer, stel je voor dat we al kwartslagen zijn gedraaid. Dan ga je met de linkervoet verder. Tik, stap, stap, stap. En rechtervoet, tik, stap, stap, stap. Yes, oké. Doe even nog opnieuw. Linkervoet. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Heen weer. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Opzij. 1, 2, 3, 4. Achter. 1, 2, 3, 4. En dan gaat ze best zo verder. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Shuffle. 2, 3, 4. Naar voren. 2, 3, 4. Zij. 2, 3, 4. Achter. 2, 3, 4. Dus zo hebben we, herhalen we telkens die 3 keer 8 tellen tot het einde van het dansje. Nou, als je het pasje goed onder de knie hebt, is het ook leuk om nog wat styling erbij te doen. Bij het begin kun je je heup dus op en neer gaan. Vooral voor de dames is het leuk. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
En bij de shuffle kun je de armen ermee laten bewegen. En dat is net wat jij leuk vindt om te doen. Je kunt je eigen stijl eraan toevoegen. Zullen we nog een keertje doen? Dan doen we ietsje sneller. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Shuffle. 1, 2, 3, 4. Naar voren. 2, 3, 4. Zij. 2, 3, 4. Achter. 3, 4. Opnieuw. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Naar voren. 2, 3, 4. Zij. 2, 3, 4. Achter. 2, 3, 4. En dan begin je weer opnieuw. Zo. Nou, ik hoop dat het zo duidelijk is. Blijf thuis vooral oefenen. En doe gezellig mee. Bedankt voor het kijken. Like mijn video. Abonneer ook op mijn YouTube kanaal voor nog meer dansvideo's. Nog heel veel plezier met Jeruzalem. Bye bye.